Oorkomt hier. Maart 2022 binnen nieuwe gemeenteraadsverkiezingen. Alle partijen binnen druk dwanden met hun nieuwe programma en met het presenteren van de al dan net nieuwe listloekers. Ook het CDA uit Noordwest-Friesland had hun kandidaten presenteren en listloeker is Geertje Skoorstra Boeinga en ze zit hier bij ons in de studio. Geertje, goedemiddag en welkom. Ja, een goedemiddag. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, dat is net nieuw als listloeker. Maar dat hast al ervaring. Maar dan wist ik de oude jouw hier al listloeker. Hoe zocht je waarom op die oude periode? Nou, op zich wel heel tevreden. We hadden een heel soort dingen toch wel bereiken kennen. En het was heel interessant dat wij uiteindelijk toch weer mij hadden in de coalitie. En daarmee hebben wij ook de stempel drukken op onder andere de financiën weer op orde te brengen. Maar dat wie best wel nodig. Ja, want je bent Jelwij instapt vanzelf, want we hebben een coalitiebreuk gewoon natuurlijk een aantal jaren terug. Je bent er toen inkwam, dat brengt me een klein beetje op de ACC, daar komen we straks nog even weer om. En je zit er nou bij vanuit de ploeg. Ik zeg dat wat meer jonge mensen, het lijkt het bijna een trend te worden op dit moment in de politiek. Je ziet het landelijk, maar je ziet het ook in de gemeenten. Zitten we in een nieuw tijdsvak? Is dit natuurlijk voorin of hebben we behoefte aan jonge nieuwe politici? Wat is dat? We hebben altijd behoefte aan jonge nieuwe politici. Maar wat we echt zorgen is dat mensen echt het CDA we zorgen als een partij die het geloed wordt. Dat ze echt graag mij dan willen. En dat vinden wij een heel mooie ding. Dat mensen echt zich dat het CDA lood net alleen maar jet wordt. Maar dat er echt wat met dienen wordt. En dat mensen zich echt weer melden bij u en lid worden en mij dan willen. Dat vinden wij een hele goede zaak. Dat wij daarmee echt een mooie list zetten kunnen voor deze gemeenteraadsverkiezingen. Ja, want je hebt zo een soort vernijde belangstelling weg van het CDA. Er komen mensen zich aanmelden of vergeet dat? Ja, het is echt een vernijde belangstelling. Elke weet dat wij de Fjouwer Verlien stiet het CDA er net heel florissant voor. Maar we zorgen nou dat er een nij stevig CDA-lood delzet is. Wat ik echt bij het CDA past. Waarvan dat ik zeg van dat ik de reden waarom dat ik 20 jaar in Cels lid worden ben. En dat lood is gelukkig weer waarom. En dat jouwt ik zijn werkslag of daarmee zorg je dat oormeesken dat ik zich in heert vielen. En daarom zei nou wij willen actief worden. Ja. Nou lees ik even een stukje voor wat ik lees op je site. Het CDA, Noordwest-Friesland, zet hem in voor betellen een gaardelijke huisvesting voor alle generaties. Een onvierbare en lokaal stiepe energietransitie, een sterke toekomst voor agrarische ondernemers met hekjes ertussen. Hiermee wil de partij Zwarje van Libbene dorpen en steden, een dwarsme gemeente en een bloeiende lokale economie. Ja, ik ha die programma's een beetje bezoen van alle partijen, maar volgens mij zit haast in al die programma's hetzelfde. Wat is nou specifiek CDA daarom? Nou, specifiek CDA is dat wij een kaartmaatje willen bij de woningbouw echt voor meer sociale huurwoningen. Dat we inzetten willen voor woningen voor starters, senioren en echt die eenpersoonshuishoudings. Want we gaan zien dat wij bouwen maar vanuit behoefte. De oude tijd hebben we vooral inzet op echt wel serieus wentebouw. En er is echt flink bijbouwd. Maar wij moeten nou zien dat we die behoefte, dat we bouwen voor de behoeften van senioren, starters en vooral die eenpersoonshuishoudings. En daarmee kunnen wij de boel weer uit het. Ja, nou lees ik dat echt in het programma van Zin. Dat lees ik in het programma van Partij van de Arbeid. Wat onderscheid je hem daar dan in? Of is dat? Nou, dan is het eigenlijk al heel fijn dat we dus daarin net onderscheiden. Maar dat we daarin al een samenwerking vinden kennen. Want dat is toch wel iets waar we dus al hier op inzetten. Maar uw onderscheiding zit echt op het feit dat wij zeggen van wij moeten daarmee als gemeente de regie meer pakken. Ja. Want oorstkrijgt dat namelijk net van waar. Als het alleen nog aanhangje is van projectontwikkelaars, dan komt het net. En het mooie is echt, en daar hebben wij in de Oranje Coalitie echt het voor maken voor de versterking van de grondpositie van de gemeente. Wij gaan nou een nieuw grondpositiebeleid, waardoor de gemeente echt sneller een grondpositie innemen kan, doordat het college het vorige keer in had om bij 2,5 miljoen al zonder tasten van de riet daarop inzetten te kunnen. En dan kiest ik beter dat soort zaken regelen. En daarmee kist de regie meenemen. Dus wij denken echt dat wij daarmee een voorzet maken en daarmee we nou voortbeduren. Ja. Ja, ik heb verzocht om je nieuwe programma. Het kon ik net helemaal vinden. Op een site staat 22, 26 zit er nog wel op. En dat is echt een beetje, het hekken wat allemaal met landelijke verhaal. De speerpunten, die nemen we correct te leven. Dat gaat terug van 26, 30 of? Nee. We hadden speerpunten nou echt in trein zet. Wij zeggen van, inderdaad, speerpunt 1 is woningbouw. Maar dan vooral op die sociale woningbouw deel zetten. Als het tweede is
die energietransitie, die stierde toen ook al in. Maar wij zorgen nou echt dat wij zien moeten dat wij de energietransitie focussen moeten op de bedrijventerreinen. Daar moet echt ruimte komen voor windenergie en voor energiehubs. En wij moeten echt zien dat wij die netcongestie, dat we daar van afkomen. Want als bedrijven hier net meer binnen, dan kunnen we het hele verhaal van welgelegenheid en noffelijk wijn in Noord-Friesland kunnen we op eens buk schreeuwen. Ja, maar dat lees ik ook wel een beetje waarom in je stuk van voor elkaar. Neem je hem dat volgens mij? Dat is dus oude verkiezingsprogramma. Ja. Dus dat stond nog net op de site. Nee, ik doe het net vinden. Klopt, ja. Ja, maar daarin is dat echt naar voren hellen. En wij zorgen echt dat we de energietransitie, dat moet een speerpunt wezen. Daar mag we als gemeente er echt de regie op pakken. En wij moeten zien dat die bedrijven aansluiten blijven kunnen op het net. En dat zij ook de energietransitie meidje kennen. Want op dit moment rennen ze echt vast. Ja. Dat is een landelijk bekend probleem vanzelf en dat speelt direct. Nou leidt er best wat een heikel dossier, het AZC. Je bent er voorstander van, met de ChristenUnie, dat had ik blik in die en toen met de breuk in die coalitie. Maar het is nog net doen. Het hek het nou weer op beschikbaar groen. Er is nog net een plek. En het besluit, het leidt aan stil. Veiliger had zijn dat dit voor eerst net meer slagert. Goed 3 maanden hebben verkiezingen. Daarna zult het politieke spectrum er misschien weer heel anders uit. Wat betekent dat voor je verhaal rondom het AZC? Nou, uw verhaal om het AZC is net oors. Dat is ook heel gek bij dat je een keer een hoog standpunt erin nemen. Want wij vinden nog steeds als CDA dat wij verantwoordelijkheid nemen maar echt voor het opvangen van asielzoekers. Ja. Dat hing het examen bij het feit van wat doet de spreidingswet. De spreidingswet is er nog steeds. Wij zorgen echt dat het CDA landelijk echt nog steeds inzet op het vasthouden van die spreidingswet. Dat betekent in die zin echt dat elke gemeente zijn verantwoordelijkheid nemen maar in het opvangen van asielzoekers. Ja. En hoe die taakstelling er dan uitziet, dat weten wij net. Maar wij vinden nog steeds wel dat de regie bij de gemeente wezen moet. En wij gaan zijn in dit coalitieakkoord 100 asielzoekers. En echt vooral een permanent verhaal. En net een tijdelijke oplossing, maar wij willen er gewoon voor staan. En dat zal ik zo blijven. Ja. Nou hebben we een 3 maanden een keertje. Wat zul je hem de boer op? Door heeft nou een prachtig schaaltje op, sorry. Ik ga hem nog campagne vieren. Wat zijn de plannen voor de komende 3 maanden? Hoe zit het eruit? Wij maken flink de boer op. En wij maken dus een meesten natuurlijk ook kenmerkmaatje. Wij als nieuwe CDA's op de lijsten. Die maken natuurlijk ook hun achterban vinden en die moeten we bekend maken. Dus dat is natuurlijk wat we gaan doen. En het is gewoon een hartstikke leuke tijd. We komen echt hele prutte debatten komen er. Er komt een pubquiz voor nieuwe stemmers. Dus wat ik zei, dat de gemeente zelf een heel mooi programma al opzet had, waar wij al hier als partijen op oorhekken kennen. Maar wij stenen bij frisse energie. Vertellen we ervoor. Van hoeveel zetel is? Je hebt nou fjouwer? We gaan nou fjouwer. Ja. Nou, wij willen sowieso weer voor de coalitiedeelname. Nou ja, en dan ga je inderdaad een groei zo mooi wezen. Ja. Zo dezelfde groei die we landelijk zien, eigenlijk een beetje Australië neemt af net. Ja, dat is natuurlijk gewoon het kiezer. Ik denk wel dat het op uw straat, maar dat is juist dus al dat mensen nou echt achter uw steen gaan en dat er nieuwe energie in zit. En die zal zeker echt bij orenmeesken oorslaan, maar dat deel ik wel in. Ja. Geertje Schoorstra. Leesloeken van het CDA Noord-Friesland. Ik wil je tegen danken voor die taljachting. Ik wens je succes bij de verkiezingen volgend jaar. En van nou eerst maar een goed weekend. Dank u wel. Ik heb een heel goed weekend.